Ik heb nu toch iets geweldigs gemaakt. En ik denk, ja, ik moet het je vertellen. Want het is ook mijn verjaardag. En dat wil zeggen dat ik een mega cadeau geef. En nu ga ik je dit geven. Dit is mijn nieuwe topcursus 3. Ik heb natuurlijk mijn beginners en semi-gevorderde. Dit is topcursus 3. Die je gewoon echt moet hebben. Spiksplinternieuw. En ik had gewild dat ik deze cursus 30 jaar geleden al had. Want dan had ik, denk ik, veel zelfverzekerder had ik me gevoeld. Ik had veel beter Spaans gesproken. Ik had veel makkelijker contact kunnen maken. En ik had echt de toon van de Spanjaarden neer kunnen zetten. En dat geef ik je nu allemaal in deze cursus. Natuurlijk weer levenslang toegang. Spaans iemand naast mij in elke lesvideo. Alles wat je nodig hebt. En nu, 2 dagen maar, in deze aanbieding. Pak hem gauw. Adios.